Queijo é enorme e não somente na Holanda. Aqui na Aruba nós temos lista de menu caseiro diário. Pero você também que queijo é um lugar importante do restaurante? Come kupang of kushina kune. Queijo fricota, one hot item. De recepturen die zijn is meer dan 100 jaar oud. Die zijn dus al bedacht door de kaasmakers, de oude kaasmakers van vroeger. En diezelfde recepturen gebruiken wij nu nog steeds in onze kazen. En dat proef je gewoon in de kwaliteit van het product. A companhia atrás de Frico está Friesland Campina, mesta dono de bordereina de leite, por de qual é queijo não está worth trabalhar. Tá assim não está controlar a qualidade, from grass to glass, de não queijo não. Maioria gente conhece é goudse kaas, suave e cremoso, e Edam, que está ainda mais suave de sabor. E é mais dom, reconhecível para seu buraco na grande e seu sabor nutty. Pero Frico também tem a linha light, que está hoop de demanda. En daar zit meer dan de helft minder vet in dan een normale goudse of Edam. Pero pessoa mais interessada em sabor que caloria não, tem uma linha special, de Frico papurba. In de specialty cheeses gebruiken wij allemaal verschillende ingrediënten. Dus we hebben bijvoorbeeld een Mediterranean cheese en daarin gebruiken we de Italiaanse kruiden. Daarnaast hebben wij een goudse kaas bijvoorbeeld met komijn of een goudse met black pepper. Het is een heel breed assortiment met allemaal verschillende specialiteitenkazen. Daarnaast is er ook een range met indulgence, wat wil je dan zeggen, waarin je echt de specifieke kazen gebruikt als bijvoorbeeld onze Old Dutch Master. Dat is een range met specialiteitenkazen die bijvoorbeeld lang gerijpt zijn. De Old Dutch Master is een goudse kaas, een type goudse kaas, die meer dan 52 weken op houten planken wordt gerijpt. En dat geeft de kaas gewoon een sterke smaak, een erg lekkere smaak die goed gecombineerd kan worden met bijvoorbeeld een port of een goede rode wijn. Bon appétit!